Ze heeft een aantal fans van hem meegenomen, dus het klappen zal wel lukken. Nou. Service zie ik wel. Top. Jullie wel goed horen? Oké. Ja. Moeder en dochter. Stekelig als de schil van een kastanje. Glanzend en zacht van binnen. Een ruwe steen waar je je lelijk aan stoten kon. Een schorpioen die giftig kon steken. En onverwacht. Hardvochtig en ondoordringbaar vaak. Een vechtster. Ze moest wel. Ze kon het ook. Een heldin die haar harnas met trots droeg. Maar ook af kon leggen. In haar hemd kon staan. Boete kon doen. Een onverwachte omhelzing. Een waarderend woord. Zelfs, ik hou van je. Zoveel liefde. Was zichtbaar toen ze er niet meer was. Langzaam bovendrijvend in de ontwikkelvloeistof en de donkere kamer van de rouw. De liefde van een moeder voor haar dochter. Van een dochter voor haar moeder. Je kan ook wel hebben dat je heel graag eigenlijk iets of iemand wil omhelzen, maar het toch niet zo goed lukt. Halfzus. Half verwant, half vreemd. Half nabij, half veraf. Half geliefd, half gehaat. Half raadsel, half begrip. Half verbonden, half herkend. Half gezellig, half gezelschap. Half thuis, half verdwaald. Half zus, half niet. De helft van een beetje. Half vreugde, half verdriet. Half zus, half wees, half. Heel dus niet. En als laatste, komt het woord omarmen zelfs in voor. Gods geschenk. De adem. De geest die wordt ingeblazen. Woorden, beelden, ritme, klank. Taal om vorm te geven. Om opnieuw te maken. Om mee te schilderen. Te etsen. In kleur of zwart-wit. Taal om toe te voegen. Weg te laten. Taal om in te wonen. Als bescherming boven je en om je heen. Taal om mee te spelen. Als met je beste vriendje op zolder of in de zandbak. Taal om te omarmen, te koesteren, lief te hebben. Taal als universum, altijd in beweging, zonder eind.